Je kent vast de uitspraak schrijven is denken. Maar wat gebeurt er eigenlijk in je hoofd tijdens het schrijven? In deze kennisclip kijken we naar de cognitieve processen die daarbij een rol spelen. Schrijven is verre van gemakkelijk. Tijdens het schrijven van een tekst moet je namelijk aan van alles tegelijkertijd denken. Zoals waarover wil ik gaan schrijven? Wat wil ik bij een lezer bereiken? Wie is mijn lezer eigenlijk? Hoe verwijs ik naar een bron? Is dit wel een logische structuur? Moet hier niet een verbindingswoord en welke dan? Zou een lezer dit wel snappen? Heb ik dit goed geschreven? Etcetera, etcetera. Dit alles maakt schrijven heel complex. Door onderzoekers wordt schrijven dan ook wel gezien als het oplossen van een probleem. Je wilt een bepaalde boodschap aan een lezer overbrengen, maar het is vaak enorm puzzelen hoe je dit zo krachtig en duidelijk mogelijk kan doen. Er is daarbij ook niet één juiste manier om tot een goede tekst te komen. Je moet dus steeds wikken en wegen om de juiste keuzes te maken. Dit maakt schrijven een zeer cognitief belastende taak. Als we dit alles in een model gieten, dan ziet het proces van schrijven er zo uit. Zoals hier te zien is, zijn er 3 verschillende gebieden actief tijdens het schrijven van een tekst. Het langetermijngeheugen, het werkgeheugen en de taakomgeving. Laten we bij de eerste beginnen. Het langetermijngeheugen gebruiken we om kennis over het onderwerp en het publiek te activeren en ons eraan te herinneren hoe je het schrijven van een tekst ook alweer het beste kunt aanpakken. Deze ideeën bereiken ons werkgeheugen. Daar vinden grofweg 3 processen plaats: planning, translating en reviewing. In de planningsfase evalueren we de ideeën die we hebben gegenereerd. Niet elk idee is namelijk even bruikbaar. De ideeën die we hebben moeten we dus selecteren en ordenen naar belangrijkheid. In de translating fase zetten we de ideeën om naar geschreven tekst. Vervolgens reviewen we wat we hebben geschreven. We lezen de tekst kritisch terug om mogelijke fouten op te sporen. Wat nog niet lekker loopt, passen we aan. Wanneer we wat doen tijdens het proces, wordt met name bepaald door de monitor, die als een scheidsrechter het proces in de gaten houdt en ingrijpt waar nodig. Om de ideeën en de tekst die we hebben geschreven te evalueren, maken we continu gebruik van de taakomgeving. We controleren of de tekst wel voldoet aan de opdracht die we gekregen hebben en of het goed aansluit bij de verwachtingen van de lezer. Eventueel zoeken we nog nieuwe bronnen op om de inhoud van de tekst verder te verbeteren. Dit gehele model geeft ons dus een goed en volledig beeld van alle processen die er tijdens het schrijven kunnen plaatsvinden. Wat het ook mooi laat zien is dat schrijven geen lineair proces is. De pijltjes tussen de verschillende deelprocessen lopen niet van links naar rechts, maar gaan heen en weer. Schrijven is dus een zeer dynamisch en cyclisch proces. Je start weliswaar met ideeën, maar tijdens het schrijven kunnen er weer nieuwe ideeën ontstaan, waardoor je soms je hele plan weer kunt omgooien. Kortom, schrijven is dus heel hard werken. Zoals schrijfonderzoekers in 1980 al beschreven: a writer is a thinker on a full-time cognitive overload. Om deze complexiteit een beetje de baas te kunnen, ontwikkelen schrijvers strategieën. Zo is een heel herkenbare strategie van jonge schrijvers tot een jaar of 10 dat van knowledge telling. Zij schrijven zoals ze spreken, waarbij elk idee dat in hun hoofd opkomt direct ook wordt opgeschreven, zonder kritisch te evalueren of dat wel echt goed in de tekst past. Dit uitzicht bijvoorbeeld heel sterk in en toen-achtige verhalen, waarvoor de lezer soms echt geen touw aan vast te knopen is. Als leerlingen wat ouder worden en de basics van schrijven onder de knie hebben, denk aan het correct formuleren van woorden en zinnen, dan hebben ze ook meer cognitieve ruimte om over de inhoud van de tekst na te denken. Bij deze leerlingen zien we dat schrijfstrategieën zich ontwikkelen naar een proces van knowledge transforming. Hierbij kunnen ideeën nog worden aangepast tijdens het schrijven. Je ziet dus een interactie ontstaan tussen de schrijver en de tekst. De schrijver checkt daarbij steeds of dat wat is opgeschreven wel klopt met wat hij of zij wil overbrengen. Na zo'n 20 jaar oefenen in schrijven kan een schrijver zelfs een derde strategie ontwikkelen, die van knowledge crafting. Hierbij kijkt de schrijver niet alleen of de tekst wel in lijn is met de eigen ideeën, maar wordt ook het perspectief van de lezer ingenomen. Hoe kan de tekst zo goed mogelijk een lezer overtuigen of informeren? Schrijvers die deze strategie hanteren kunnen bij het teruglezen van hun eigen tekst soms nog helemaal de structuur of de inhoud omgooien.
We weten nu dus dat schrijvers verschillende strategieën hanteren om met de complexiteit van een schrijfopdracht om te gaan. Dit roept natuurlijk de vraag op: wat voor schrijver ben jij? In hoeverre neem jij het perspectief van de lezer in bij het schrijven van je tekst? En hoe pak je dit dan vervolgens aan? Ben jij een reviseerder? Iemand die zo snel mogelijk in de pen klimt om een eerste tekst op papier te zetten? Of ben je eerder een planner? Iemand die eerst goed moet nadenken en brainstormen en misschien ideeën in een schema zet voordat de eerste versie van de tekst op papier komt. We zien dus planners en reviseerders hebben een heel andere aanpak. Er zijn natuurlijk ook combinaties mogelijk van mensen die zowel plannen als reviseren. Onderzoek heeft laten zien dat de ene aanpak niet per se beter is dan de andere. Wel is het verstandig als je van jezelf weet hoe je het schrijven van een tekst normaal gesproken aanpakt. Je kunt dan namelijk ook eens experimenteren met een andere aanpak. Misschien kom je dan wel tot nog betere teksten. Nou, wat hebben we geleerd in deze kennisclip? We hebben allereerst gezien dat schrijven een zeer complex proces is. Tijdens het schrijven moet je aan van alles tegelijkertijd denken en dat maakt schrijven zeer cognitief belastend. We hebben ook gezien dat schrijvers strategieën ontwikkelen over tijd die ook steeds complexer worden en waarbij ze niet alleen een eigen perspectief als schrijver innemen, maar ook dat van de lezer. En we hebben gezien dat de manier waarop schrijvers een schrijftaak aanpakken zeer kan verschillen. Nou, ben je nou benieuwd geworden wat voor type schrijver jij bent? Doe dan de quiz van de schrijfmachine. Zie de link hieronder.